Kom aan, dan begin. Je kunt er doorheen kijken en wat je ziet is verschrikkelijk. Ze willen het niet weten. Oh. Je hoeft niet weg te lopen, ik doe je niets. Er was iemand met een mes, hij zei. Ik heb hem doodgestoken. Mijn mantel is van dikke stof. Dat het niet waar is. Geloof, geloof, blijf geloven. Hij komt als deze vals was ontworpen, een andere, of overmorgen de echte. En dat zeg jij. Wat moet ik anders? Omdat ik een gat in mijn mantel heb, hoef ik jou niet in de rug te steken. Geloof, geloof, ik kan je nog niets anders bieden. Al voor zo lang. Wacht niet op mij. Aan het werk. Volgens het raadsbesluit der engelen en uitspraak der heiligen, verbannen wij, stoten wij uit, verwerpen en vervloeken wij, naar de wil van God en zijn kerk, deze zoon van Israël. Hij zij vervloekt uit de mond van de zeven krachten. Hij zij vervloekt uit de mond van de vorsten der wet. Hij zij vervloekt uit de mond van de grote, sterke en vreselijke God. De burgengelen moeten op hem neerstrijken. Zijn zwaard moet hem door zijn hart varen. Hij moet worden gelijk het kaf voor de wind. En zijn ziel moet in verschrikking van hem gaan.
God sla hem met hete koortsen, met brand, met vurigheid, met droogte, met schurft. God verstoot hem uit het licht in de duisternis en hij verdrijft hem van de aardbodem. Angst en benauwdheid moeten hem omgeven. Zijn ogen moeten zijn ballingschap zien en hij moet de grimmigheid van de Almachtige drinken. Hij zij bekleed met de vloek als met zijn kleed. Zijn huid moet opgevreten worden en God roei hem uit voor eeuwig en stootte hem uit zijn huis en scheidde hem af van alle stammen Israëls. Maar gij die nog in leven zijt, hang de Heer uw God aan. Amen. Blaas. Doof uit. En zo is dit licht voor ons verloren gegaan. Hij die een zoon was, is nu vreemder dan een vreemde. Gaat stil naar huis. Verheft u niet. Er is geen reden tot zelfgenoegzaamheid. De vervloeking is rechtvaardig. Niet wij die hem vervloeken. En hoe is het met de stad? Er is bericht van de magistraat. Amsterdam verwant en boot. Waar gaat hij heen? Naar Alberg, bij vrienden. Jammer, we hadden een heilige kunnen hebben. Nu hebben we rust.